Ja. Daar ben we weer. De knaus die staat weer op het hingje. Maar we zijn er nog net mee voort. Nu is het even een skofje rustig was natuurlijk. En dat had een maatje met het feit dat we met orenprojecten bezig zijn. En ja, dat zijn we gaande dit hier wel van jaren. Maar we hadden een bakje koffie bij. De knaus die staat hier dus weer. Maar ik had er voortdurend al een klusje, jongen. En dat klusje is namelijk het volgende. De radio die had kuren. Die had ik verleden jaar die erin zet. En het is nog zo, als ik meer rechterwijzer linksaan doe, dan gaat de radio die gaat op achteruitcamera. Ja, dat klopt natuurlijk net. Dus lang verhaal kwart, dat ding moet er even uit. Nou, dat is hem. Dus, oh ja, en wie had trouwens ook nog steeds die bas, die zit er ook niet in terug. Dus moet ik naar uit in. Ik had die DAB radio, die had ik er al aanhalen, dat werkt dan een heel verhaal. Maar ja, de radio die moet dus die moet er eigenlijk helemaal uit. En dan hoop ik dat ik hem eigenlijk weer goed onder praat krijg. Ja, daar zit zoveel tretsies aan en weet ik veel wat. Dus dat is best wel een dingetje. Maar goed, die baas, die we verleden hier in Luxemburg hadden die dat toen, had ik die ontdekt in ieder geval. Nou, die rent nou al helemaal, ja, hier houdt erop. Nou, dus dat is inmiddels al een flinke. Nou, wat ben de plan voor dit hier? Ja, de plan ben waarschijnlijk dat we net op vakantie gaan. Wel weekendje natuurlijk met de knoos. Maar net op vakantie. En dat is dus door dat nieuwe project wat we dan hadden. Dat nieuwe project dat betreft in ieder geval een ander plakje dan uw eigen plakje. Nou, dat staat ergens, ja, met de bouwvak staat het te gebeuren. Dus wat we precies hadden doen met de vakantie en dat ze denken, ja, maken we nog maar even zien. Dit is in ieder geval even een kwarte update. Ja, er staan de laatste tijd even geen filmpjes online. Ja, drok en de oren dingen. Dus, maar klaar, dit wil je in ieder geval weer in. En ik hoop dat je me in ieder geval zien blijft. Dus blijf vooral abonnee. Doe even een duimpje omheen. En show even wat oude filmpjes op.